Ik wou van kleins af schrijf. Ik weet niet hoe kom je, dus iets wat ik niet moest doen. Ik heb mijn pa's tikmachine gezien en ik wil uitfiguren hoe werken. Toen klim ik op een stoel, toen zit ik te kort. Toen zit ik nog kussings op die stoel. Toen figure ik uit hoe een papier in te zitten. En toen hulle een dag bij die huis kom, toen is ik bezig om met mijn eerste roman. Ik heb toen nog niet geweet om spaties tussen aan die woorden te zitten. Alles was aan elkaar. En dan was die hoofdletters niet, maar dat was een boek. En vandaar, dit is altijd al wat ik nog altijd wou doen. Die muziek het soort van achterna gekomen. Soort van as, om een wijsie bij woorden te kan sit, geef het een andere dimensie. Ik is niet zo goed met die muziekkant nie. Ik moest eindelijk baie meer famous schrijver geweest het as muziekkant. Het is heel verkeerd om. Maar dit het nou zo gebeur, ik kan niks aan doen nie. Ik schrijf in mijn vrije tijd baie wetenschapfictie en fantasy. Ik verkoop het in Amerikaanse online magazines. Dit is mijn secret life. Ik is glad niet beroemd in Amerika nie, maar ik heb goeders daar gepubliceerd wat mensen ongelukkig nog niet opgeleid het. En verder ga ik maar aan. En ons het nou een nieuwe album uit, Langpad naar Lekkersing, wat opgedragen is aan David Kramer. Ik is baie trots op die productie en ik is baie blij voor allemaal wat samengewerkt het daar. Ik denk is een goede eer. Ik wil reen soos bitter wolke, wat moes huil voor hulle kon lach. En nou voor die 7 single van die album, titeltrack Langpad naar Lekkersing. Lekkersing is een dorpie, ik woon in die noorde. Ik was nog nie persoonlijk daar nie, maar ek het op Google Earth zo'n te probeer gaan. Maar hulle het dit nie mooi afgeneem, alles lyk baie plat. Misschien is het alles baie plat. Maar hulle sê dit is een fantastische plek. En ek gaan een van die daar in Noordkaap, misschien krijg ek dan een kans om in levende lywe te gaan hulle sê. Lekkersing. In die lente glo. Ek wil stap en praat en luister na die woorde wat jy skryf. Ek wil lief hê. Luister en eindelijk thuis kom in jouw lijf. Dis jou story wat my huis te bring, dis jou boek wat ek wil lees, dis jou liedjie wat ek nou wil sing, dis jou ek wat ek wil wees, dis die skrywer van my leven, dis die story van my reis. Ek wil lê hier in jou skade weer. Onder die sterre van die nachtse kathedraal. Ek wil die lampad vat na Lekkersing. Ek wil muziek maak in my taal. Ek wil leef en voel en ja sê vir die vraag wat jy vraag. Ek wil my uitsprei soos reenboog oor die land Suid-Afrika. Jy, allemaal in die huis, kokkeier met Koos Kombuis, my bra, op die wasgoedlijn. Maak so'n bykie plek op die wasgoedlijn.